Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat ambtenaren voor het eind van het jaar extra vakantiegeld krijgen. Dat heeft het parlement van Curaçao gisteren bepaald. Die heeft een wetsvoorstel goedgekeurd om de vakantietoelage voor ambtenaren te verhogen van 6 naar 8%. Deze verhoging van 2% zal worden uitbetaald in het salaris van december 2025. Zo maakte de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Kimberly Louyantai gisteren in het parlement bekend. Ambtenaren verdienen volgens de minister deze verhoging. Op die manier worden hun arbeidsvoorwaarden verbeterd. En die staan al jarenlang onder druk, al dus de minister. En, zo gaf ze aan, een tevreden werknemer levert betere dienstverlening. Het parlement gaat akkoord met motie. In de lijn van wat ik net vertelde over de verhoging van de vakantietoeslagen voor ambtenaren, heeft het parlement van Curaçao gisteren met 19 stemmen voor en 0 tegen een motie goedgekeurd die door de fracties van PAR, MANPIN en PNP was ingediend. De motie dringt er bij de regering op aan om het advies van de Raad van Advies op te volgen en een integrale evaluatie te starten van de salarissenstructuur van ambtenaren, om zo vast te stellen of na ongeveer 30 jaar een herziening noodzakelijk is. In de motie staat dat de regering het parlement binnen 6 maanden moet informeren over de resultaten van het onderzoek. 2 inaugurele vluchten van LATAM. Gisteren mocht Curaçao 2 nieuwe reguliere vluchten van de grootste Latijns-Amerikaanse luchtvaartmaatschappij LATAM verwelkomen. Dit Chileense bedrijf voert vluchten uit door heel Latijns-Amerika. En voor de afhandeling van hun Airbus A320 op Curaçao heeft LATAM het lokale bedrijf Antilles Aerospace ingeschakeld. Gistermiddag vond eerst een inaugurele vlucht plaats op Hato met passagiers uit Colombia. Daarna vertrok het vlucht weer terug naar Colombia. Later op de middag arriveerde er nog een nieuwe vlucht van LATAM met passagiers uit Peru. En ook na afhandeling vloog die weer terug naar Peru. Met de nieuwe service start LATAM met 3 vluchten per week tussen Colombia en Curaçao en 3 vluchten per week tussen Peru en Curaçao. SSC gaat meer menselijker werken. In de afgelopen jaren heeft de Stichting Studiefinanciering Curaçao een diepgaande en strategische ontwikkeling doorgemaakt. En gisteren gaf de directeur van SSC, Sidney Justiana, een persconferentie waarin hij uitlegt dat de verandering in processen betekenen dat het betere dienstverlening aan de studenten kan geven. Onder meer voor wat betreft inschrijving voor studies in de regio, Nederland en Curaçao. Dat is meer open en toegankelijk geworden. Een verbetering van het incassoproces, meer transparantie en efficiëntie, maar vooral meer structuur, meer digitalisering en een menselijkere aanpak. Niet 6 maanden niet betaald, meteen een deurwaarde voor de deur, om het maar even zo te zeggen. Maar gesprekken die gesproken kunnen worden en mogelijkheden voor flexibele betalingsregelingen. Verder sprak hij ook over versterkte relaties met universiteiten in de regio en de samenwerking met Education USA om ervoor te kunnen zorgen dat studenten naar Amerika gaan. En daarbij zal meer samen worden gewerkt met Aruba en Bonaire. Het idee is om een alliantie te vormen om de informatievoorziening aan jongeren in elk van deze landen te ondersteunen. Volgens minister Cooper zijn de regels duidelijk. Minister van Financiën en VVRP, Charles Cooper, heeft gisteren uitleg gegeven in de situatie rond het gebouw van ATV Adventures van Erik Rafaela. Cooper benadrukte dat de grond was gekraakt en dat dit niet geaccepteerd kan worden. Iemand heeft een grond van de overheid gepakt. Er zijn regels. Als we ons niet aan de regels houden, ontstaat er een chaos. Illegaliteit moet worden tegengehouden. En hij betreurt het dat er nu de indruk wordt gewekt dat de grond aan een Nederlander is gegeven. En dat daarmee de Curaçaose initiatieven worden tegengewerkt. Allemaal niets van waar. Aldus Cooper, een Curaçaose ondernemer, heeft dat terrein, dat dus nu illegaal gebruikt wordt voor de ATV Adventures, nodig. En daarom moet het gebouw worden verplaatst en moet het vrij worden gemaakt.
En Erik ETV Adventures zegt dat er morgen uitspraak van de rechter is. Een punt van deze organisatie, dit bedrijf dat de toeristen helpt met mooie speciale rondtochten over het eiland. Dat heet ATV Adventures. U ziet er heel veel beelden van op sociale media van mensen die op Curaçao zijn en mooie tochten maken. Dat heeft niks te maken dat de overheid tegen dat bedrijf is. De overheid die zegt de grond waar je op zit is illegaal, maar de eigenaar van dit bedrijf zegt morgen doet pas de rechter uitspraak in een hoger beroep. Dus hij snapt niet waarom eerder deze week de overheid is begonnen met het wegruimen van het bedrijf. Laten we afwachten tot morgen wat de rechter bepaalt. Brand in huis door kortsluiting, dat gebeurde gisteren bij een huis aan de Ceruloraweg. De brandweer kreeg een melding en ging meteen kijken. Ze troffen brand aan die aan de buitenmuur van een huis woedde. Het bleek dat een elektriciteitskabel van Aqualectra kortsluiting had veroorzaakt. Er werd onmiddellijk een elektricien opgeroepen om de stroom af te sluiten. En daarna kon de brandweer de brand veilig blussen. Ook werd personeel van Aqualectra gevraagd om ter plaatse te komen en de situatie te beoordelen. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Bosaki Cotadushi, orboting e liberdade determina bo futuro. Na momento que você sentiu claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turno-flor e piscina para baixo calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Opidushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com um tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas, estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir el website www.extra.cw y participar para Botadena. ¡Suerte! We beginnen met politienieuws uit Aruba. Op de eerste instantie een bericht dat het 9e dodelijke verkeersslachtoffer al is gevallen op Aruba. Afgelopen maandag was er een aanrijding met een man van 77 jaar en dinsdagavond is hij in het ziekenhuis overleden. De politie heeft dat bekendgemaakt en die maakte ook bekend dat er afgelopen vrijdag al 5 aanhoudingen zijn geweest en heel veel drugs en een boot in beslag is genomen bij Boca Tortuga. Het gaat om 4 mannen met de Venezolaanse nationaliteit en 1 met de Colombiaanse. Ze kwamen aan land met een boot en verschillende zakken drugs. Nou, die zijn in beslag genomen en de politie is blij met de actie, maar op die manier verder onderzoek wordt nu gedaan natuurlijk. En ook wie er stond te wachten op de drugs op Aruba, om het maar zo te zeggen. Maar men is vooral blij dat de actie geslaagd is en dat de mensen zijn gearresteerd en de drugs in beslag is genomen. Dan blijven we op Aruba, want ik wil u een deel van een video laten zien met iets bijzonders. Tenminste, zo vaak praten we niet over slakken in Extra Journaal. En er is een speciale slak op Aruba genoemd naar de oorspronkelijke bewoners, de Caqueitio. En dat is gedaan door een malacoloog. Dat is een deskundige op het gebied van weekdieren, Leo Ros. Die heeft officieel deze naam gegeven aan de slak op Aruba. Kijk even naar dit fragment van een video dat op de Facebookpagina van de regering van Aruba staat. Ik ben geboren in Scheveningen, in een vissersfamilie. Dus vanaf dat ik klein ben, 5, 6 jaar, ben ik al een schelp aan het verzamelen. We hebben een nieuwe soort ontdekt en die is dus endemisch voor Aruba. Die is wetenschappelijk beschreven. En dit heb ik overhandigd aan de minister-president, samen met een
met een schelpje en een oorkonde. We hebben al dit jaar eerder ontmoet, ook met de introductie van schelpensoorten. Endemisch tot Aruba die we gevonden hebben hier. Dus Aruba heeft de meest endemische soorten van de hele Caribbean. Door zijn unieke locatie. Ja, Venezuela, Curaçao, Bonaire. De eerste was in 2012. 2012, dat is een kleine soort, die kwam voor bij Barcadera, achter de gele koortsbestrijding. Afgelopen donderdag organiseerde het platform Klimaatverandering Curaçao haar 4e sessie. Het platform is opgericht om de overheid informatie te geven over klimaatverandering, strategieën voor vermindering en aanpassing. Een van de 2 sprekers was Ashley Duits. Hij is directeur van de Bloedbank en hij ging in op de relatie tussen klimaatverandering en de gevolgen voor onze gezondheid. Er wordt vaak heel veel over andere onderwerpen gesproken, maar ook voor de gezondheid heeft de verandering van het klimaat wereldwijd duidelijk gevolgen. Ik had het volgende gesprek met Ashley Duits. Meneer Duits, het platform Klimaatverandering Curaçao heeft onlangs haar 4e sessie georganiseerd. U was een van de sprekers en dat platform dat heeft als hoofddoel om de regering te informeren over klimaatverandering en ook natuurlijk de bevolking. Hoe ging het tijdens deze sessie? Nou, het was prima. Het was goed georganiseerd en ruimte gegeven om belangrijke dingen te bespreken. Nou, wat ik heel belangrijk vond ook, is het feit dat ze nu aandacht besteden aan de gezondheid. Ja. En het welzijn van mensen in het kader van klimaatverandering. En want die link wordt niet altijd gelegd, hè? Die link wordt niet 1, 2, 3 gelegd. Heel vaak heeft men over andere zaken, maar het wordt alleen maar duidelijker dat het juist een van de essentiële dingen is om mee te nemen in de discussie van klimaatverandering. Is de gezondheid van mensen. Wat voor gevolgen kan klimaatverandering hebben op de gezondheid van mensen? Nou, hogere temperaturen brengen met zich mee allerlei problemen, cardiovasculair, ademhalingsproblemen, maar ook gewoon heel simpel minder slapen. En al deze dingen dragen bij, met name bij vulnerabele groepen, dat de mensen gewoon daar flink last van hebben, dat ze daar ziek van worden en dat ze soms onder bepaalde omstandigheden komen te overlijden. Andere aspecten zijn met klimaatverandering is die hoge droogte, hogere kans op bijvoorbeeld branden, wat we bijvoorbeeld in Californië zien en ook een regenval. Wat we bijvoorbeeld in Valencia gezien hebben. Nou, direct of indirect, daar gaan mensen dood aan. Dus wat dat betreft heeft die een enorme impact. Het is altijd heel moeilijk om voorbereid te zijn op klimaatverandering, want het is een wereldwijde ontwikkeling. Dan wordt er vaak gesproken over hogere water enzovoort. Ja. Maar wat kunnen wij in het gebied van de gezondheid doen om voorbereid te zijn? Nou, wij moeten ons bijvoorbeeld beter beschermen tegen hogere temperaturen. Dat betekent dus bijvoorbeeld insmeren, niet de hele tijd in de zon lopen. Maar tegelijkertijd ook vanuit publieke gezondheid dingen gaan doen die ervoor zorgen dat bijvoorbeeld als we wijken gaan ontwikkelen, dat daar gewoon voldoende groen in is. Ja. Dat mensen daar kunnen lopen, dat mensen daar buiten kunnen zitten en niet in het huis moeten zitten omdat alles van beton is. Dat je gaat kijken naar afwateringssystemen, dat je gaat kijken naar gewoon hoe ga ik om met mijn milieu, waardoor bij wijze van spreken door die temperatuursveranderingen en andere milieucontaminaties de zee verandert. Ja. Armabi heeft daar een heel mooi symposium een paar weken geleden over gehouden. En als dat bijvoorbeeld weggaat, de zee wordt groen in plaats van blauw, dan komen ook weer geen toeristen. Nee. Nou, economisch heeft dat natuurlijk weer zijn effecten. Dus dat hele proces van gezondheid, waarbij we dus ook realiseren dat 80% à 90% niks met medische sector te maken heeft, maar juist met deze omstandigheden. Temperatuursverandering heeft daar een enorme impact op. Ik had het er al eerder met de directeur van Kamabi over. Zijn zaken heel lang al bekend. En u noemde net het voorbeeld dat het goed zou zijn als we meer groen zouden hebben in wijken. Minder asfalt, omdat het daarmee ook warmer wordt. Correct. Waarom gebeuren die makkelijke oplossingen eigenlijk niet? Nou, makkelijke oplossingen in het kader van. Dus wat is makkelijk in de zin van een beleid. Maar wat is veel makkelijker om geen beleid te hebben. Om de dingen gewoon hapsnap te doen, snel te doen. En er zit een enorme pressure, ook commercieel gezien. Ja. Misschien zijn bepaalde dingen juist, levert minder commercieel geld op, maar zijn wel belangrijk voor onze gezondheid. Dus die hele productie bijvoorbeeld vanuit industrieën wordt nu bij wijze van spreken weer sterker vanwege al die oorlogen. Dus er komt minder aandacht voor bijvoorbeeld alternatieve energiebronnen, die dus de verhoging van de temperatuur tegengaan. Maar juist weer meer voor de olieindustrie, omdat er veel geld verdiend kan worden. Dus wat dat betreft maakt het alleen maar moeilijker. En wat we nu proberen te doen, is ook vanuit publieke gezondheid de gedachte, wat we dus noemen health and all policies, mee te brengen. Dus met health and all policies betekent dat iedereen
waar die ook bezig is met beleid, gezondheid ook in het achterhoofd moet hebben. Dus als ik een wijk ga ontwikkelen, nou betekent health and all policies, even nadenken. Ja. Trottoirs, voldoende groen, in plaats van oké, we hebben een wijk neergezet, we hebben geasfalteerd en we zijn klaar. Ja. Nee, maar die mensen kunnen nergens naartoe, de ouderen kunnen nergens naartoe, kunnen niet buiten zitten. En we moeten niet vergeten onder andere dat de sociale gezondheid, wat we nu noemen, een van de 3 belangrijke pijlers van onze gezondheid is. Fysiek, geestelijk, sociaal. Als je de hele dag thuis zit en je kunt niet naar buiten, je kunt niet met andere mensen praten, ja, dan heb je ook, je gezondheid heeft daar last van. Ik begrijp het en ik wens u heel veel succes. Nou, dank u wel. Tot slot nog internationaal nieuws. Venezuela heeft gisteren geprotesteerd tegen de wat het in hun ogen gedwongen verkoop is van het meest waardevolle buitenlandse bezit, namelijk oliemaatschappij Citgo, nadat een Amerikaanse rechtbank toestemming had gegeven voor de transactie om schuldeisers uit te betalen. Citgo is een in Houston gevestigd dochterbedrijf van de Venezolaanse staatsoliemaatschappij PDVSA. En er is een schuld van meer dan $20 miljard. Die zou Caracas niet kunnen of willen bepalen. En daarom heeft een rechtbank in Delaware toestemming gegeven voor de verkoop van Citgo. En dat is een nieuwe episode in een langlopend juridisch conflict. Deze beslissing moet nog worden goedgekeurd door de Amerikaanse regering. Maar de Venezolaanse vicepresident Delcy Rodriguez verklaarde gisteren dat de beslissing genomen in de juridische procedure van de gedwongen verkoop van het bedrijf Citgo krachtig wordt afgewezen door Venezuela. Een van de schuldeisers is het Canadese bedrijf Cristalex, van wie Venezuela in 2011 een mijn in beslag nam. Er zijn veel juridische haken en ogen aan, maar vooral het feit dat Venezuela nu gedwongen wordt dat dit bedrijf verkocht wordt, is in het verkeerde keelgat geschoten. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.